Buren. Een spel van James Saunders dat werd vertaald door Femke Boersma en Ine Stekbol. Spelers Elsje de Wijn en Errol Caprino. U hoort een opname van de voorstelling op 10 januari 1986 door de theatergroep Persona in de kleine zaal van de Stadsschouwburg in Arnhem. Het toneel stelt voor een kamer in een oud flatgebouw. In het midden van de kamer staat een opvallend moderne stoel waarop een jonge vrouw zit. Zij luistert naar een opname van de Tweede Symfonie van Johannes Brahms. In een hoek staat een grote koffiemachine, zoals men die in een kantine of in een wachtkamer ziet. Naast de stoel een stapel boeken. Was je niet aan het lezen? Het geeft niet. Echt niet. Waar kan ik binnenkomen? Ga zitten, alsjeblieft. Alsjeblieft zitten. Sorry. Jij wil je deur toch liever dicht hebben? Hij was toch dicht toen ik binnenkwam? Ja. Eigenlijk moet ik zeggen voordat ik binnenkwam. Hè? Ja, sommige mensen laten liever hun deur open. Ja, zeg, je kent me toch? Ja, natuurlijk ken ik je. Vierde verdieping. Ik dacht misschien van... Ja, wij knikken elkaar een hele tijd gedag. Maar mensen zien er vaak anders uit van dichtbij, hoor. Maar we passeren elkaar toch op de trap? Is dat niet dichtbij genoeg? Wat bedoel je? Oh, dat. Ja, dat is dichtbij genoeg, ja. Maar ik begrijp wel wat je bedoelt, hoor. Is dat zo? Je wil natuurlijk weten wat ik kom doen. Nou, het zit zo. Ik wilde eigenlijk je mening vragen over iets. Mijn mening? Ik moet eigenlijk zeggen, ik kom je meer raad vragen. Ja. Oh, nou, als ik je helpen kan. Ja, natuurlijk. Alleen, ik ben bang dat ik je moet teleurstellen. Want ik ben namelijk nergens een expert in. Nou ja, wil je niet gaan zitten? Ja, graag. Dankjewel. Vind ik heel erg aardig van je. Dat meen ik. Ik vroeg me net al wanneer je het zou vragen. Zo. Dat is een Italiaanse design. Ja? Ja, dat is het. Peperdure stoel, hè? En deze lijkt mij spiksplinternieuw. Nee, ik heb hem al een tijd. Ze maken ze na, is goedkoper. Oh ja, fantastisch. Ik denk dat ik ook zo'n stoel voor mezelf moet aanschaffen. Waar heb je hem vandaan? Je kunt ze overal kopen. Nee, ik bedoel deze. Ik bedoel waar vandaan? Liberty. Dat is ver voor een stoel, ja. Meestal hebben ze veel keus. Oh. Weet je wat ik doe? Ik ga morgen naar Liberty en ik schaf me zo'n stoel aan. Nou, precies zo één krijg je niet meer, denk ik. Bedoel je dat ze ze reserveren voor speciale klanten? Nee, ze veranderen hun collectie. Oh. Ja, god, maar ik kan het toch allicht proberen, hè? Is dat wat je wou vragen? Nee, hoe kan dat nou? Ik wist toch niet dat je zo'n stoel had voordat ik hier binnenkwam? Het is toch voor het eerst dat ik hier binnen rondkijk en jij houdt je deur toch dicht? Ik kan me toch niet aan een wildvreemde opdringen om raad te vragen over dit. Maar ik ben toch geen wildvreemde? Je kent mijn naam nog niet eens. Bovendien heb ik gezegd dat ik je graag wil helpen, als ik kan. Ja, tuurlijk. Maar ik had het niet over jou, ik had het over mezelf. Ja, het is toch niet zo moeilijk om iemand raad te vragen? Ik bedoel, of we nou vreemden voor elkaar zijn of niet. Nou, je
Ik begrijp het niet. Kijk, zoals ik al zei, ik had het over mezelf. Ik heb met mezelf te maken. Ik woon hier, begrijp je? Dat wordt me veel te serieus. En er zijn geen regels voor, niet voor mij. Ik moet de dingen op mijn gevoel doen. Wat moet je op je gevoel doen? Alles, mezelf. Hoe ik het doe. Begrijp je? Ja, ik geloof dat ik even niet meer weet waar het over gaat. Jezus Christus. Oh, sorry. Heb je iets tegen vloeken? Nee, niet echt. Is het niet echt ja? Nee. Oh, nou, ik hou er in ieder geval mee op hoor, dat gevloek. Ja, dat hing me al een hele tijd de keel uit. Ja, dat krijg je van het alleen wonen, hè. Dan ga je de hele tijd lopen vloeken. Ja, heb jij dat niet? Nou, ik zal je wel vertellen, ik heb eens een keer een cassette recorder geleend. En ik heb een cassette erin gedaan, een opname gedrukt op een avond. En ik heb hem helemaal door laten lopen. Na een tijdje vergeet je dat ding aanstaat, hè. Die tape die stond vol met beweringen. Eigenlijk moet ik zeggen bezweringen. Weet je zo van, eerst hoor je de hele tijd niets en dan een heleboel ruis. En dan hoor je mijn voetstappen, stap, stap, stap. En heel in de verte. En plotseling. Godsgloeiende godverdomme! Ja. En dan hoor je mij weer lopen natuurlijk. Stap, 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 stap. En fuck you, shit. Ja, dat echt te gek. Nou, ik denk dat dat heel natuurlijk is. Als je niemand hebt om mee te praten, dan... Ja, vast. Ja, tuurlijk, ja. Dat is een hele goeie van jou, ja. Geloof jij in Jezus Christus? Laat maar. Je laat je koffie koud worden. Oh, sorry, neem me niet kwalijk. Wil jij een kopje? Nee, joh, drink maar gewoon. Nee, echt. Wil je een kopje koffie? Is er nog? Ja, ik haal er eentje voor. Nee, laat maar. Ik maak er zo. Nee, ik bezorg geen oplast. Het is geen moeite. Is de automaat goed? Is er ook andere? Proberen. Dat is jouw stoel. Je maakt hem toch niet kapot? Vraag je mij om erin te gaan zitten? Ja, waarom niet? Nou, hoe vind je hem zitten? Zal ik jou eens zeggen wat jij nu denkt? Goed. Lach op een modderscheur, hè? Ik begrijp jou niet. Nee, laat maar. Zit in, laat maar. Het is een hele fijne stoel, ja. Zeker. Ja, zeker. Jij zit hier altijd, hè? Ja, meestal 's avonds als ik hier ben. Oh. En wie zit daar dan? Vrienden. Mensen die langskomen, zoals jij. Ja. Ja. Weet je wat ik zeggen wilde? Ik bedoel, met dat vloeken. Nee. Ik moet de dingen op mijn gevoel doen. Maar wat moet je op je gevoel doen? Alles. Soms kom ik tot de ontdekking dat ik op een totaal verkeerd spoor zit. Dan moet ik weer helemaal terug en helemaal opnieuw beginnen. Begrijp jij dat? Nee, niet echt. Zoals daarnet, met het binnenkomen bedoel ik. Ik had niet moeten zeggen dat ik hem raad kan vragen. Is dat dan niet waar? Ja, tuurlijk is het waar. Maar je zegt toch niet alles wat waar is, alleen omdat het waar is. Ik bedoel, sommige dingen bewaar je voor later. En andere dingen zeg je helemaal niet. En zeker niet tegen een vreemde, hè? Ik bedoel,
Jij maakt de communicatie dan moeilijk, hè? Communicatie? Ja, het omgaan met mensen. Ja, zeg nou elkaar niet voor de gek. Ik doe net op het iets heel ingewikkeld is. Ja, straks ga je me nog vertellen dat je het net zo makkelijk vindt om met mij te praten als in je uppie in een boek te lezen, hè? Nee, daar moet je natuurlijk wel wat meer moeite voor doen. Ja, dat bedoel ik ook, ja. Kijk eens naar mijn hand. Kijk eens naar de binnenkant van mijn hand. Zweet. Zie je het? Ik zweet niet als ik een boek zit te lezen. En ik zou je maar niet vragen om aan mijn hart te voelen. En dan zou je horen dat het tekeer gaat als een soort oude stoomlocomotief. Zo, sjokong, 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 sjokong. Ja, zo gaat dat. Je moet meer met mensen omgaan. Dat kost me te veel zweet. Wil je weer gaan lezen? Nee, natuurlijk niet. Ik dacht dat het een hint was, ja. Nee, je hebt toch nog geen koffie gehaald. Bovendien, als ik wil dat je weggaat, dan zou ik je dat wel zeggen. Ja, dat moet je doen, ja. Ja. Maar waarom pakte je het boek dan? Ja, weet ik waarom ik dat stomme boek heb gepakt. Doe jij nooit iets impulsief? Ja, ik doe de meeste dingen impulsief, ja. Maar alleen als het ergens toe leidt. Oh, dat klinkt nogal tegenstrijdig. Wat doe je? Ja, hoe kan je nou iets impulsief doen als je er eerst over moet nadenken? Ik kan je niet volgen. Laat maar. Alles komt voort uit impulsen. Hè? Als je het goed bekijkt. En de dingen komen toch niet uit de hemel vallen? Ik bedoel, je krijgt een impuls om iets te doen. En dan bedenk je of het zin heeft. Niet waar? Hè? Ah. Weet je, ik had beter kunnen zeggen dat ik alleen maar even gedacht kwam zeggen, hè? Dan stond je daar nog niet te tobben over wat ik eigenlijk kwam vragen. Ik sta niet te tobben, maar als jij dat liever wil, jij kwam gewoon even gedacht zeggen. Ja, is goed, laat maar. Ik hoop dat het zo goed is. Ik hoop het ook, ja. Mag ik wat suiker erbij, alsjeblieft? Oh, sorry, de lepeltjes zijn op. Oh, dat geeft niet. Geeft niet. Weet je, sommige mensen zoals ik laten liever hun deur openstaan. Ja. Nou, bij ons zou niemand er dan denken om zijn deur dicht te doen. Ja, mensen van hier houden niet van open deuren. Op een of andere manier schijnen ze dat aanstootgevend te vinden. Wat vinden ze? Aanstootgevend om bij iemand in zijn kamer te kunnen kijken. Ja, vinden ze vervelend. Waarom? Ik kan er wel inkomen. Die oude vrouw van beneden, die houdt de deur open. Heb jij dat gezien? Ja. En de etensluchten komen naar buiten, de gang op. Ja, weet je, ik denk dat ze oude botten aan het uitkoken is voor die hond van haar. Ja. Ik vind haar een beetje zielig. Ja, en ze heeft een heleboel rommel in de kamer. Het is net een oude spin midden in een web. Heb jij wel eens naar binnen gekeken? Nee. Ik zou het maar niet doen als ik je was. Oh, nou nee, dat is het niet. Nee, ik weet niet wat ze wil. Verwacht ze nou echt dat er iemand naar binnen gaat? Alleen omdat ze de deur heeft openstaan? Dat doet niemand, hè? Nou, ik denk dat ze eenzaam is. Ik was van plan om haar eens op te zoeken. Wat? Ja. Geef haar dan maar wat oude botten. Kan ze lekker uitkoken. Nou, ik dacht dat ik misschien iets voor haar zou kunnen doen. Ach, wat, ze moet gewoon de deur dicht houden. Dan houdt ze tenminste die stank van die botten voor zichzelf. Hè? Dan kan ze in alle eenzaamheid, alle rust eenzaam zijn. Ja. Ik heb altijd een beetje medelijden met oude mensen. Ja, vast ja. Ja, kijk, dat bedoel ik. Wat heeft het voor zin om mensen te ergeren, hè? Ik bedoel, waarom doet ze er niks aan, denk ik? Maar wat zou ze dan moeten doen? De deur dicht doen. En doodgaan, zeker?
wat zou jij doen in haar plaats? Hoe weet ik dat nou? Als ik iets zou willen, dan ga ik er recht op af. En als je dat niet kon? Dan doe ik mijn deur dicht. Nou, ik vind het vreselijk hoor, wat er met oude mensen gebeurt. Ja, ik bedoel, hun hele leven werken ze, brengen hun kinderen groot, dan gaat hun man dood, kinderen verhuizen naar een andere stad, niemand kijkt er naar zo. Ik denk dat het voor een heleboel mensen een opluchting zou zijn om gewoon dood te gaan, als hun rol in de maatschappij was uitgespeeld. Nou, ik vind het vreselijk. Ja, tuurlijk, ja. Ja, ze verdienen iets beter, ze vragen niet veel. Nee, ze vragen niet veel. Nee. Ze lozen hun etensluchten. Ja, zo zijn oude mensen, wat verwacht je dan? Het enige wat ze nog hebben is hun vrijheid en die willen ze natuurlijk niet kwijt. Maar als ze zich laten helpen, dan zijn ze weer hun zelfstandigheid kwijt. Dus... Ja, daar zit ze dan, hè, met haar deur open. Er hangen in een grote stad een heleboel mislukkelingen rond. Mensen waar je niets mee te maken wil hebben. Zit je nou met je nagels te doen, hè? Ik kan er wel in komen, hoor. Vroeger liet ik ook altijd mijn deur open. En ik kookte geen oude potten uit. Ik liet gewoon mijn deur openstaan, tot ik het door had. Het enige wat ik veroorzaakte was tocht. Ja. Alleen kinderen gaan een deur binnen, gewoon omdat die open staat. Wil jij nog een kopje koffie? Ja, graag. Hey, sorry, ik heb je boek dichtgeklapt. Wat? Ik weet niet meer waar je was. Oh, dat geeft niet. Ga je het weer vinden? Geeft niet. Is een goed boek? Niet echt goed, maar het is wel spannend. Ja, iets om te doen te hebben, hè? Een soort ontspanning, ja. Ja, ja, om je aandacht een beetje af te leiden. Oh, daarom lees ik niet. Ik hou gewoon van lezen. Ja, dat zeg ik toch. Het is een soort van vlucht. Er is niets om voor te vluchten. Lees jij niet? Waarom niet? Heb je daar ook een reden voor nodig? Doe jij het nog steeds op je gevoel? Ik weet niet wat je bedoelt. Nou, ik bedoel... Wat? Oh, dat is sorry. Kom jij uit Suriname? Niet dat ik weet. Oh, ik dacht dat je... Het zou kunnen, ik bedoel, het is niet uitgesloten. Oh, maar je bent hier geboren. Ja, net als jij, denk ik, ja. Ja, zeg, wat mijn voorouders daar hebben uitgevreten, daar heb ik niks mee te maken. Ja, ik heb de stamboom van de familie niet uitgeplozen. Ik begrijp het. Mijn moeder is hier geboren. Oh, ja? Net als ik. En vader? Die is een Schot. Ja, die is ook hier geboren, ja. Dat zeggen ze tenminste. Ja. En jij? Hey, je mag me wel een koekje aanbieden als je wilt. Oh, neem me niet kwalijk. Je hoeft je niet overal voor te verontschuldigen. Ik hou van koekjes. Nou, ga je gaan. Mag ik erin? Ja, ga je gaan. Ja. Wacht. Zelf zo. Koekjes trommel, hè? Ja. Het is ook een van die dingen die ik moet aanschaffen. Ja, koekjes trommel. Weet je,
Toen ik klein was, ben ik eens een keer met een vriendje mee geweest naar zijn huis. Kapitaal pand. Daar hadden ze ook een koekjestrommel. Ja, die stond bovenop een dressoir van notenhout. En door die koekjestrommel ben ik... Het was er zo eentje van... Oh, Smas. Het was er zo een met van die... zilveren ringen eromheen, die banden. En met van het inlegwerk. En door die, daar stond hij dus bovenop het dressoir. Ja. En door die koekjestrommel wist ik het. Deze mensen behoren tot de hogere kasten. Ik bedoel high class people. En dan heb ik het over real high class people. Sorry, hè. Waar is Hans? Weet je, zo gek. Soms heb jij ineens een Surinaams accent. Ja, ja, heb ik ergens opgepikt, ja. Het is niet moeilijk, hoor. Bedoel je dat je het expres hebt opgepikt? Ja, net als jij in je koekjestrommel. Nou, die heb ik omdat ik hem nodig heb. Jawel, maar niet om koekjes in te doen. Koekjes kan je overal in doen. Maar jij moet ze nodig, een koekjestrommel. Ja, maar waarom zou iemand een Surinaams accent nodig hebben? Ja, waarom heeft iemand iets nodig? Het is een camouflage, het maakt iets anders van je. Ja, god, het is net een soort tweede huid. Ja. Een masker? Ja, een masker, ja, heel goed. Ja. Binnenin ben je oké, hoor. En je kan vliegen op je automatische piloot en je hebt je koers uitgezet, ja. Maar hoe zit het dan van binnen, met je binnenste ik, bedoel ik? Ik weet niet wat je bedoelt. Je wil natuurlijk weten waarom ik van koekjes hou. Ik zei het je vertellen. Op de lagere school had ik een vriendje. En die heette Piro. En die kwam elke vrijdag kwam die bij mij thuis spelen. En dan had mijn ma een kwartje voor ons gezet op die aanrecht in die keuken. Dan namen we een kwartje, dan gingen we bij de Chinezen op de hoek. En dan kochten we een pond koekjes. Een pond? Nou ja, gebroken koekjes, weet je. En dan gingen we thuis bij mij in die keuken zitten, deden we het in een bord met jam erbij. En dan roerden we dat ding en dan aten we het op elke week een pond koekjes. Ga jij mij nog één koekje aanbieden? Heb ik iets grappigs gezegd? Wat zou je zeggen als ik nee zei? Wat nee? Nee, koekje. Ja, ga je me nog een koekje aanbieden of niet? Nee. Zou deze charmante dame mij niet willen verteren op enige koekjes? Nee. Oké. Hey. Bied mij eens een koekje aan, Ja. Nou, toe dan. Ja. Nou, toe dan. Wat? Bied me een koekje aan. Nou, toe dan, een koekje. Ja, ja. Dankjewel. Je hebt geen scalappie. Hè? Ik keek naar je muziek. Jij houdt van klassieke muziek. Ja, soms. Niet vaak. Ja, dat heb ik gehoord. Oh, dat spijt me. Heb je alweer spijt? Nee, ik hoop dat je er geen last van hebt. Ik denk van niet. Waarom zou ik? Ik vroeg me af of het niet te hard aan stond. Ik denk van niet. Oh. Alleen die Brahms. Die Brahms, ja. Die Brahms die komt tot in mijn kamer. Ja, ja, die Brahms die komt door de vloer. En ja, die dreunt lekker door. Het spijt me. Maar ik heb er geen last van. Oh. Maar Scarlatti heb jij niet. Nee. Hou jij van Scarlatti? Ja, zo af en toe. En jij? Ja, ik hou er wel van. Ogenblik. Kan dat niet? Mag ik hem afspelen bij jou? Gaat u zitten alstublieft. Oh, sorry. Wil je liever zelf drinken? Nee, ga je gang. Nee, nee, het is jouw ding. Nou, je moet even uitkijken. Zag je ze? Ja, en dan deze. Ja.
Ja, ja, die ken ik. Ja, die heb ik horen spelen. Ja. Ja, mijn cassette. Ja, je enige. Nou ja, ik weet niet echt of hij van mij is hoor, maar als hij van mij is, dan heb ik hem vast georganiseerd. Ja. Net als die flat hierboven. Zo. Die flat? Die heb ik van een vriend. Eigenlijk moet ik zeggen van een zakenrelatie. Oh ja, die ken ik wel. Die heb ik wel eens gezien. Ik vroeg me al af wat er met hem gebeurd was. Hij is naar het buitenland, voor een jaar. Ja, en heeft die flat aan mij ondergehuurd, ja. Hij is namelijk naar Zuid-Afrika. En heeft die flat aan mij ondergehuurd. Grappig, hè? Bedoel je dat je het hem gevraagd hebt? Zullen we zeggen dat het een van die impulsen was? Ja. Hij heeft een bijzonder gevoel voor humor. Zie jij die huisbaas wel eens? Eén keer, toen we hierin trokken. We? Ik ben getrouwd geweest. Hij leek me aardig. Wie? De huisbaas. Oh, die, ja. Ja, dat zeiden ze allemaal hoor. Tot het moment dat hij naar zijn eigendom komt kijken op een goede dag, dan treft hij me daar bovenaan en dan zegt hij, wat moet u hier? En dan zeg ik, nou, ik ben de nieuwe onderhuurder, hebt u daar bezwaar tegen? En dan zegt hij, oprotte. En dan ga ik waarschijnlijk, ja, Zeker weten, ja. Ach, misschien zegt hij dat niet. Dan zien we dan. Sorry, als je niet wilt dansen, dan zet ik hem meteen af. Dat hoeft helemaal niet. Nee, nee, heel lang mijn hand staan. Ja? Nou. Dus je kan me dit horen spelen boven? Ja, maar ik heb er geen last van. Ik verontschuldig hem ook niet. Muziek ongevraagd in je privéruimte en je weet dat aan de andere kant van de muziek iemand is die daar verantwoordelijk voor is. Ja, maar ik besef je niet dat jij was. Ik bedoel, ik bracht het niet met jou in verband. Ja, dat is logisch. Gewoon muziek. Ja, ja, je bent niet woedend, hè? Nee, dat jij kwam toen je mijn baas hoorde. Nee, god nee, maar wie ben ik? Verwacht je bezoek vanavond? Ja, ik denk inderdaad dat er straks iemand komt. Hé, hey, wat wou je mij nou vragen? Je wou me toch iets vragen? Ja, hey, luister. Als je nou bezoek opbelt en zei dat ze niet moesten komen vanavond, dan kan je mij vragen om met je naar bed te gaan. Wil je alsjeblieft weggaan? Je vraagt mij om weg te gaan. Ik zeg je om weg te gaan. Maar...
Omdat ik zwak ben. Ga alsjeblieft weg. Mag ik mijn scalati terug? Ik kan heus wel voor mezelf opkomen. Ja, je hebt de juiste kleur. Ik wil gewoon dat je zegt wat je me nog te zeggen hebt. Zeg wat je op je hart hebt. Hoef ik verder geen last van je te hebben. Je hoeft geen last van me te hebben. Als je wil dat ik weg, hoef je het alleen maar te zeggen. Oh ja, en twee tellen later sta je weer in mijn kamer. Dat zou ik niet doen. Dat zou een overtreding zijn. Hoe heet zoiets? Huisvredebreuk? Nou, dat kan ik mij niet veroorloven hoor. Kijk. Alles wat je hoeft te doen, is gewoon de politie te bellen en te zeggen, hoor eens, ik word hier lastiggevallen door deze zwarte meneer, die hier helemaal niet hoort te zijn, en ze staan als de bliksem op je stoep. Ja, zeg, nu we het er toch over hebben, waarom bel je ze niet even op? Bel ze op en zeg ze dat ik de hele avond op je raam heb staan rammen, en dat ik niet weg wil gaan. En als je wil, kan je natuurlijk ook nog zeggen dat ik geprobeerd heb om je te verkrachten. Dan staan ze helemaal als de gesmeerde bliksem op de stoep. Jou geloven ze. Je kan natuurlijk ook die huisbaas bellen, die alleraardigste man. Hé, bel hem gewoon even op. Heb je zijn nummer? Bel hem. Zeg hem dat ik hierboven woon en dan is hij er morgenochtend. Nou, zie wel, jij hoeft je nergens zorgen om te maken. Wat voor iemand denk je eigenlijk dat ik ben? Ja, hoor eens, ik ken je naam niet eens. Ik weet niet. Nee, ik weet niet wat voor iemand jij bent. Ik probeer alleen maar een paar suggesties aan de hand te doen om je een beetje uit de zorgen te helpen. Oké, goed, ik ben blank. Ja, ik heb niets tegen negers. Ik vind dat ze het niet makkelijk hebben. Maar ik heb een hekel aan jou. En ik wil met rust gelaten worden. Is dat genoeg? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Jij bent een van die progressieve mensen, nietwaar? Je denkt progressief, toch? Ik bedoel, over negers en over die oude vrouw van beneden, hè? Wie zijn die negers waar jij niks tegen hebt? Misschien ken ik een paar. Ja, zeg, als je wil dat ik wegga, moet je dat alleen maar te zeggen, hoor. Oh ja, dan kom je niet terug. Als jij mij zegt om weg te gaan, dan vandaag kom ik niet meer terug. Oh, dus dan kan ik je morgen bij het ontbijt verwachten. Dat weet ik niet, ik slaap tamelijk laat uit soms. Hoe laat ontbijt jij? Nou, zie wel. Ik beloof niks. Nog het een, nog het ander. We zijn toch buren? De een woont toch boven de andere, dat heet toch buren? Of moet je eens naast elkaar wonen? Ja, kijk. Als ik nog eens wat te vragen heb een keertje, nog eens je raad wil weten, dan klop ik op je raam of op je deur op een ochtend of een avond. Ik weet het niet precies, maar ik kan het niet helemaal beloven natuurlijk. Ik kan het je maar beter meteen zeggen. Als je me nog één keer lastig valt, bel ik onmiddellijk de politie. Ja, maar dat zeg ik toch al niet. En ga nou alsjeblieft weg. Ja, natuurlijk. Ik zou toch eens wat dingen duidelijk willen afspreken. Ik bedoel, wat ik wel en wat ik niet mag doen. In mijn positie moet je oppassen dat je niet over de schreef gaat. Dus als je me nou maar gewoon vertelt waar die schreef loopt, dan zal ik ervoor zorgen dat ik er niet overheen ga. Ja, ik wil niet op een dag thuiskomen en de politie in mijn kamer vinden, of die huisbaas, die alleraardigste man. Leg me dus gewoon even de spelregels uit. Op je deur kloppen bijvoorbeeld. Ik heb begrepen dat dat niet meer mag en dat is voor altijd. Maar ik bedoel, stel nou bijvoorbeeld midden in de nacht. Hele pand staat in de fik. Ik ren naar beneden, klop op je deur. Bel je dan de politie? Ja, ik moet gedekt zijn. Niet dat ik dat ooit kan, hoor. Ik bedoel, want jij bent degene die ze zullen geloven. Maar het zou een hele geruststelling zijn als we een soortement van vuistregels hadden. Ja, kijk, wij soort mensen waar jullie progressieven niks tegen hebben, wij hebben nou eenmaal die tik.
We willen niet voor de kont geschopt worden. Ja, het is een soort afwijking. En daarom omhelzen we graag de vuistregels. We worden toch wel getrapt. Dat spreekt vanzelf. Maar dan kunnen we tenminste onszelf de schuld geven in plaats van diegene die trapt. Luister, je weet precies. Niet precies. En daar gaat het nou juist om. En nu wat betreft het passeren op de trap. Jij vindt dat dat dichtbij genoeg is, maar ik zie niet in hoe ik moet vermijden jou zo nu en dan op de trap te passeren. Of we moeten natuurlijk een dienstrooster maken. Ja, zo van wie er wel en wie er niet mag zijn, van hoe laat dat, hoe laat. Nee, ik begrijp het, ik begrijp het. Dat zal je belemmeren in je vrijheid. Maar ik kan niet uit het raam springen, zeker niet van vier hoog, dus we zitten ermee. Of je moet natuurlijk die huisbaas bellen, die alleraardigste man. Dan zie je me helemaal niet meer op het trappenhuis. Maar los daarvan. Moet ik nou tegen je knikken of moet ik niet tegen je knikken? Ja, ik wil niet over de schreef gaan. Maar ik wil niet dat je denkt dat ik onbeschoft ben door je te negeren of zo. Dus eigenlijk zitten we er een beetje mee. Het is een beetje een probleem waar we zitten. Ja, natuurlijk. Ja. Nog één laatste punt, meneer Scarlatti. Ja, wat is daarmee? Die heb je toch? Het punt is, mag ik hem spelen? Je kunt doen wat je wil als je maar uit mijn buurt blijft. Ja, maar zo simpel is het niet. Als ik mijn Scarlatti speel, blijft hij niet alleen in mijn kamer, hij komt ook in jouw kamer. Je zou het een soort huisvredebreuk kunnen noemen. Kijk, ik kan me niet voorstellen dat je het goed vindt dat mijn Scarlatti hier onuitgenodigd in jouw privéruimte rondzwalkt. Kijk, jouw Brahms, dat is een andere koek, dat is een andere zaak. Jouw Brahms is oké, hè? Ik word tenslotte niet geacht hier aanwezig te zijn, nietwaar? Ik ben alleen maar een onderhuurder. Je kunt je muziek zo vaak spelen als je wil, het stoort me niet. Ja, als jij behandeld wilt worden als een kind, dan behandel ik jou als een kind. Ja, doe dat, dat vind ik lekker. Ga je gang, behandel me maar als een kind. Ja, iedereen weet toch dat wij net als grote kinderen zijn, ja, hè? Oké, ga je dan nu weg? Je moet het me niet vragen. Als je iets van een kind gedaan wilt krijgen wat het kind leuk vindt, dan kan je het vragen. En als het kind het niet leuk vindt, dan moet je het zeggen. Goed, ga dan nu weg! Autoriteit. Bravo! Daar voelen wij ons helemaal thuis bij. Prima, prima. Die oude dame van beneden. Als je nog wat oude botten in je keuken hebt, moet je ze echt naar de brengen. Ze zal het bijzonder waarderen. Kan ze lekker uitkoken. Je hoeft natuurlijk niet naar binnen. Je kan ze gewoon bij de deur doen. Hè? Apropos. Nog bedankt voor alle hulp en alle raad. Ik zal het tegen al mijn vrienden vertellen. Als ik die tenminste had. Wat zeg je? Hoe durf je dat tegen mij te zeggen? Weet je al dat ik wegga of niet? Ik wil dat er iets tot jouw stomme kop doordringt. Waar jij mee zit, dat is mijn zaak niet. En dat zal me dan rotzorg zijn. Ik wil alleen dat het absoluut duidelijk is dat ik jou behandeld heb zoals ik ieder ander behandeld zou hebben in zo'n situatie. Ik vind dat je je walgelijk gedraagt. En het misselijkste van alles is dat je probeert mij de schuld te geven door slinkse opmerkingen over je kleur te maken. Nou, het kan me geen zak schelen wat voor kleur jij hebt. Maar laat ik je dit wel zeggen. Als je een blanke was geweest, had ik niet zo lang gewacht dat je eruit te trappen. En dan had ik je bovendien al lang een klap in je gezicht gegeven. In plaats daarvan heb ik geprobeerd om aardig te zijn. Ik heb geprobeerd om vriendelijk te zijn. Ik heb... Ga weg, ik vind je walgelijk. Jij vindt dus dat ik mijn soortgenoten heb laten afgaan. Ik begrijp niet wat je bedoelt. Ik bedoel precies wat jij zegt. Als ik een zogenaamde blanke was geweest, had je me een klap in mijn gezicht gegeven en me eruit gegooid. En dat was dan dat. Ja, ik ga er niet meer op in en dat is dan dat wat mij. Ja, maar dat is het niet alleen, weet je. Kijk, ik ga je niet lastig vallen. Kijk, wat ik bedoel is, als ik een witte man was geweest, dan had jij dat niet zo erg gevonden. Want zo zijn mannen niet waar, mannen zijn schoften. Jij bent vertrouwd geweest, dus je weet er alles van. Maar je verwacht van zwarte mensen dat ze anders zijn. Het heeft niks met kleur te maken, dat heb ik toch al gezegd? Oh ja, natuurlijk, ik begrijp het. Ik heb me als een schoft gedragen, dat valt niet te ontkennen. Er is daarvoor geen excuus, ik weet het, ja. Maar wat is er feitelijk aan de hand? Mensen zoals jij, hè? Progressieve, tolerante mensen... Die doen extra hun best om aardig voor ons te zijn, ons te begrijpen, er zelfs rekening te houden met ons. En wat gebeurt er? Je komt er één tegen het echt en hij flikt je zoiets. Ja. Hè? Weet je, ik denk niet dat je veel zwarte mensen ontmoet hebt. Ik bedoel,
niet de laatste tijd. Zo. Wat probeer je nou te zeggen? Ik begrijp het niet verkeerd hoor, dus ik zoek geen uitvluchten. Want terwijl ik hier binnenkom, probeer jij extra aardig te zijn voor mij, omdat ik zwak ben en ja, dan zeg ik zulke dingen als ik gezegd heb. Maar probeer je nou je excuus aan te bieden? Dat ben ik geloof ik aan het doen, ja, ja, ik zeg dat het me spijt. Het spijt me dat ik dat gezegd heb. Ik bedoel, om je te vragen om met een zwarte man naar bed te gaan. Ach, God, waarom heb je daar nou toch steeds over? Dat kan me niet schelen. Ik... Nou ja, je hebt je excuus aangeboden. Althans, ik denk dat je je excuus hebt aangeboden. Ik aanvaard ze. Het spijt mij ook. Het spijt me dat het allemaal zo gelopen is. Ja, God, misschien ben ik te vriendelijk of zo. Nou, zullen we vergeten hè, wat er allemaal gebeurd is? En zand erover? Oké. Okay. Hoewel ik nog één ding zou willen zeggen. Ja? Oh Jezus, je bezoek. Ik ben je bezoek vergeten. Sorry, ik wil niet dat je te laat bent. En je wil natuurlijk een beetje optutten en zo. En je wil natuurlijk niet dat hij mij hier aantrekt. Waarom niet? Oh, begrijp me niet verkeerd hoor. Jij bent niet zo, maar er zijn van die mensen. Je bent een vriend van me. Ja, die ken ik, ja. Hé, jij hebt echt een minderwaardigheidscomplex, hè? Dat is net als die mop van die psychiater en zijn patiënt. Zegt die psychiater tegen zijn patiënt... Ik heb eindelijk ontdekt wat er met u aan de hand is. U bent minderwaardig. Kijk, het enige wat ik zeg wil is dit hoor. Ik hoop dat je je mening tegenover ons in het algemeen niet zal veranderen, alleen vanwege het feit dat ik buiten mijn boekje gegaan ben. Nou ja, ons weet je wel. Waarom zou ik dat niet? Waarom zou je niet? Jij bent degene. Ik heb helemaal geen mening, dat heb ik al duidelijk gemaakt. Nou ja, in dat geval maakt het niks uit voor mij, mijn brothers. Als je geen mening hebt. Maar ik dacht dat je er eentje had, of zus! Wat nou, een dag verkeerd. Ja, dat is mijn minderwaardigheidscomplex dat weer omhoog kon borrelen, ja. Maar ik dacht dat je zei dat je witte mensen anders behandelt dan zwarte mensen. Dat vind ik nooit gezegd. Ja, dat je mij een klap in mijn gezicht zou hebben gegeven. Ja, dat je probeert om extra rekening met mij te houden, nee, extra aardig te zijn. Ik heb geen klap in je gezicht moeten geven. Moet ik me verontschuldigen? Omdat ik je geen klap in je gezicht heb gegeven, snap je wel? Nee. Wat ik wil zeggen is dat... Oh shit, wie ben ik om jou te gaan vertellen hoe jij moet opstellen in het leven, zeg maar hoor. Godsnaam, ik probeer een beetje aardig te zijn. Ja, ik probeer een beetje vriendelijk te zijn. Ik probeer het evenwicht een beetje te herstellen, ja. Denk je dat ik van jou moet horen dat de wereld niet zo rechtvaardig is voor zwarte mensen? Nou, sorry hoor, daar kan ik echt niks aan doen. Dat is mijn schuld niet. Het enige wat ik kan doen is een beetje tegenwicht geven. Ja, een beetje extra aardig zijn, een beetje extra aardig. Maar daar hou ik op. Dat doe ik niet meer. Nee, vanaf nu behandel ik iedereen precies hetzelfde. En als iemand iets doet wat mij niet aanstaat, krijgt hij gelijk een klap in zijn gezicht. Ja, oké. Dus je hebt geen houding tegenover zwarte mensen? Nou, als je dat onderhouden bestaat. Ja, dat is wat ik bedoel, ja. Nou, goed, oké. Mijn houding tegenover zwarte mensen is anders dan mijn houding tegenover blanke mensen. En dat spijt mij zeer. En je hoeft er geen spijt voor te hebben. Waarom maak je dan lullige opmerkingen over? Ik maak geen lullige opmerkingen. Het enige wat ik zei is dat je een houding had en ik vroeg je toch niet die houding te veranderen. Alles wat ik zei is dat ik hoopte dat je houding niet zou veranderen vanwege het feit dat ik deed. Kan je me volgen? Nou, ja, wat ben je nou eigenlijk dat ik zeg? Of wat ben je nou eigenlijk dat ik doe? Ah, joh, het is gewoon dat ene. Gewoon er zeker van zijn dat je niet anders gaat denken over zwarte mensen alleen vanwege mijn gedrag. We staan niet erg hoog aan, hè? Dat is niet waar. Tegendeel, ik vind je een bijzonder intelligente vrouw, als ik dat zeggen mag. Wat mij betreft zijn mensen individuen. Ik hanteer geen algemene regels. Ik dacht ook dat ik dat duidelijk had gemaakt. Ja, maar behalve dan dat je ons soort mensen beter behandelt dan jouw soort mensen, dus ik veronderstel dat je denkt dat we het nodig hebben of dat we het misschien zelfs verdienen. Nou, ik zal je vertellen. Ik zou het verschrikkelijk vinden als je daar anders over zou gaan denken.
Hè? Ik bedoel dat je ons slechter zou gaan behandelen dan witte mensen. Zit je dan denken? Luister, jij hebt de regel zelf uitgevonden, dus waarom zou je hem niet veranderen? Nu een echte zwarte man ontmoet hebt. Denk jij dat ik nog nooit een echte zwarte man ontmoet heb? Nou, weet ik niet. Kijk, wat ik bedoel is dit. Stel nou dat ik de allereerste ben die hier binnenkomt en jij hebt vast nog nooit een te eten gehad. Dat kan ik me niet voorstellen. Als ik een neger zou kennen, zou ik hem zeker te eten vragen. En die bezoeker van jou, is die een neger? Luister, ik ben een beetje moe. Ik heb een beetje hoofdpijn en... laten we vergeten wat er allemaal gebeurd is. En als jij op een avond nog eens langs wil komen, voor een ogenblikje, dan zou ik dat heel gezellig vinden. Maar ik moet nog wat dingetjes doen en... bezoek? Ja. Bezoek. Ja. Ja, ja. Komt geen bezoek. Er komt geen bezoek, hè? Er komt geen bezoek, hè? Nou zeg het dan maar! Zeg het maar! Nee, er komt geen bezoek. Waarom? Waarom heb je godverdomme gezegd dat er bezoek kwam? Wat? Heb je zo geen overwicht genoeg? Had je niet gewoon kunnen zeggen van luister, ik heb genoeg van je, ik wil dat je weggaat. Moet jij ook nog gaan? Moet jij ook nog gaan liegen? Ik hoef jou toch geen rekenschap te geven van wat ik doe? Oh nee, je bent toch een superieur zoon, dat moet je toch juist doen? Oké, okay, ik heb gelogen, er komt geen bezoek en don er wel op, voor ik de politie bel. De politie bel? Vooruit, dat wil ik dat je bel de politie. Kom op, doe dan, vooruit, hop hop, wat is er aan de hand? Heb je geen telefoonboek? Weet je het nummer niet? Kan je niet... Kan je nu nog meer leugens verzinnen? Kan je geen aanklacht bedenken? Bel de politie, maar bel de politie. Zeggen wat voor reden jij hebt om te huilen. Wil je me ergens van beschuldigen? Wat voor reden heb jij om te huilen? Dat heb ik jou gedaan. De manier waarop ik tegen je knikt op de trap, heb ik niet duidelijk genoeg geknikt. Je denkt dat je mijn naam maar weet. Als ik helemaal niet moet knikken, zou ik dan moeten doen? Als je mijn naam maar weet, dan is alles oké, hè? Dat is wat je denkt, hè? Onzin, onzin. Nou, oké. Ik zal het je vertellen, hoor. Hoopvol is de naam. Aangenaam. Ik ben geboren in het laatste huis op het erf in Surimaribo. Tussen de kakkelakken, de muskieten en de drijvende stront. Mijn moeder zei altijd tegen mij: hoopvol jongetje van me. Als jij een meneer wil worden in de maatschappij, is beter dat je goed Hollands gaat leren praten, hoor. En ze bedoelde natuurlijk ook. Zoek een witte vrouw, een lichtgekleurde vrouw, dan je kan op voor je kleur in je nageslacht. Ja, wat kan ik er nou toch aan doen dat je zwart bent? Ik zal je wat vertellen. Zij had vertellen wat ik nog nooit aan iemand verteld heb. Als jij eens wist hoeveel moeite er gedaan is om blank te worden. Het begint eerst op school. Op de lagere school en de vreugelschool. Kindertjes, niet in de zon spelen, anders gaan jullie zwart worden. Gaan jullie spelen onder de schaduw van die mahoniebomen? Ik zei ook vertellen, we hadden niks gedaan. Dat smeerden we op ons gezicht om op te tinten, vlak voor de heilige mis. En dan hadden we vaseline. Kilo's vaseline op dat kroezenhaar, om goed haar te krijgen. Ja, ja, jij kan er niks aan doen dat ik zwart ben. Jij bent progressief, je bent tolerant. Maar als jij mij blank kon maken, had je mij blank gemaakt, nietwaar? Nou, wat wil je dan nog doen? Met je naar bed gaan omdat je zwart bent? Dus dat zou een afwijking zijn, necrofilie. Necrofilie. Nee, nee, ik denk niet dat jij daar aan leent.
Ja, hé, maar als je het toch eens zou doen, hè? Als je het toch eens zou doen, ondanks het feit dat ik zwart ben, dan zou het een christelijke daad zijn. Zoiets als de Melaatse kussen. Waarom ga jij niet naar de psychiater? Weet je, goede zwarte? Wat bedoel je? Ik bedoel, jij bent een van die mensen, hè? Eer met een van die progressieve mensen. Klein gebrekje, geen bezwaar. Daar veroordeel je niemand om. Evenmin als je zwarte mensen veroordeelt omdat ze zwart zijn. Oh god, nee, zo zijn jullie niet. Kom, laten we een beetje ruimdenkend zijn. Ja? Jij zegt dat je extra je best doet om aardig te zijn voor ons en ons te begrijpen en rekening te houden met ons. En tegelijkertijd zeg je dat je iedereen behandelt op dezelfde manier. Niet waar? Je speelt er gewoon mee. Ja, ik speel er mee, godverdomme, dat is mijn kronkel. Ik speel met mijn kronkel en dat geeft een dubbele kronkel. En bovendien ben ik zwart en als ik ook nog in mijn bed plaste, dan had je nog goed nummer. Hè? Dat is een geval. Daar weet je wel raad mee. Hé, ga je mij beschuldigen voor mijn neurotisch gedrag? Oké. Goed dan, u hebt hier echt geval. Daar weet jij wel raad mee. Of gaat jouw progressiviteit niet zo ver? Daar moet geen misbruik van maken. Nou, ik moet geen misbruik van je maken, prima. Ik moet geen misbruik van je maken. Jij bent progressief tot de dood erop volgt, zolang niemand misbruik van je maakt. Jij verdraait alles wat ik zeg. Ja, ik verdraai alles wat ik zeg. Zo ben ik, ja. En jij, wat ben jij? Jij bent blank, evenwichtig, geëmancipeerd, tolerant, ruimdenkend, christelijke, welwillende Hollandse roomboter. Oké, maak het me naar de zin en neem me voor lief. Ja. Verdwijn! Verdwijn! We zitten in hetzelfde schuitje. We zitten in hetzelfde schuitje. Mijn impulsen zijn op, maar jouw progressiviteit en tolerantie is ook aardig op. Tot op het bot waar je naartoe hebt. Ja. Ik mag alleen niet zeggen dat het allemaal met voorbedachte raden was, want alles komt voort vanuit een impuls. Wanneer neem jij nou eindelijk de verantwoordelijkheid voor jezelf? Zeg het maar. Zit die bij jou, hè? Ja, zo zit het bij ons. Ach, niet bij jullie, bij jou. Hou er dan toch eens mee op. Oké, we staan kiet. Of heb jij soms gewonnen? Gelijk staan is winnen. Oh ja? Ja. En wat hadden nu de uitreiking van de beker? Zullen we de muziek bij jou doen? Licht aan of uit? Nou, je bent geweldig, hoor. Je bent geweldig! Zo kan ik het niet. Wil je me daar ook nog de schuld van geven? Met mij zou ik oké zijn. Ik zou zeer oké zijn. Ja, wat wil je dan? Nou, zeg dan wat. Nee, dat ik zeg dank u wel. Zeg godverdomme waar je zin in hebt, maar beschuldig me niet. Ik beschuldig je niet. Oh nee, wat dan? U hebt geluisterd naar Buren, een spel van James Saunders in de vertaling van Femke Boersma en Ines Stekbol. Dit was een opname van de voorstelling door de theatergroep Persona op 10 januari 1986 in de kleine zaal van de Stadsschouwburg in Arnhem. De spelers waren Elsje de Wijn en Errol Caprino. De toneelregie was in handen van Femke Boersma. De radioregistratie stond onder leiding van Ab Leukler.